unieke compositie. Alright, dat waren ze. De 3 projecten van vandaag. Anne Lemmens, vertel het ons. Wat hebben jullie beslist? Kijk, het waren op het eerste zicht 3 projecten waarvan we allemaal dachten, ze verdienen het alle 3 eigenlijk even hard. Er sprong niemand bovenuit. En we hadden bij elk project toch nog een paar vragen die we beantwoord wilden zien. Dus we hebben besloten om al die mensen op te bellen. Oké. En die telefoontjes hebben eigenlijk het verschil gemaakt. Meteen eigenlijk. Door het gesprek aan de telefoon keken we alle 3 naar elkaar en dachten we, ja, Ja, ik zie de meisjes instemmend dit is het. knikken. Ja, inderdaad. deze persoon verdient absoluut die plezante premie. Omwille van het engagement, het enthousiasme dat er vanaf droop. Je ziet dat jij de voice doet, hè. Dat is gewoon. Kan het zo goed, hè? Nee, De maar dat is winnaar goed. Ja. Ja. van deze plezante premie En nu wachten. is een jong front voor de blaasmuziek in Vlaanderen. Het is voor Wim. Ja! Oh, sorry Pieter en Nancy, maar Wim, jij bent de winnaar. Jij krijgt van ons €7.000. Wow! Oh my god! Oh my god, Wim. €7.000. Ben je blij, Wim? Mannetjes. Kan je nog ademen, Wim? Oh, merci Anne Lemmens, merci jury, merci Q Music. Oprecht merci, wauw. Ja, wat ga je daar nu mee doen met dat geld, Wim? Opblazen. De wereld gaat open. Maarten, het eerste wat ik ga doen Zeg is het. spurten naar mijn diepvries, want die fles champagne voor hij die moet nog ingezet Nee, maar worden. dat kan ontploffen, hè, man. Als je dat er te lang in laat staan, ik zou Ja. daar snel aan beginnen. Maar Nee, maar de premie voor alle duidelijkheid, wat gaan we ermee doen? We gaan contact opnemen met de 2 opties die we hebben. Zijn de Galaxy Studios in Mol en zijn de Peter Klaas, de opnameman van Hooverphonic. Een van die mannen gaat ons professioneel helpen voor de audio-opname en een kameraad van mij is regisseur. Dus die gaan we contacteren voor de videoclip. Het wordt insane. ja, het wordt insane. Oké, goed. Ja, zo klink je Ja. ook heel even, maar dat is het enthousiasme. Ja, veronderstel ik. en Wim die had zoiets van, Heidi van Tielen komt misschien straks een premie afgeven, ik zal een flesje champagne in de diepvries steken. Ja, ik ga het nu doen. Haast u maar. Dikke proficiat Alright. van ons allemaal. Dik verdiend. Salut, hè, Wim. Cool, thanks mannen. Bye. Tada. Ciao. En wij gaan morgen verder met het uitreiken van plezante premies. Dan stellen Sam en Heidi de 3 nieuwe projecten voor. Bedankt, beste jury. Margot en Ina, goed gedaan van jullie. En dankjewel, Anne Lemmens. Tot de volgende keer. Salut. Tada.